In de tweede ronde, u bent dat van ons gewend zo, altijd veel zang en met echte vedetten. En vanavond met niemand minder dan de olijke, vrolijke, lieve blonde Corrie Konings. Maar eerst met André Hazes, recht uit zijn hart, Eenzame Kerst. Ik zit hier heel alleen kerstfeest te vieren. De straf die ik verdiend heb, zit ik uit. Ik stal voor ons gezin, maar dat had toch geen zin. Want jij viert nu kerstfeest met een ander. Hoe heb je mij zo snel kunnen vergeten? Waarom zit er nu een ander op een stoel? Ik ben zo eenzaam hier, in die koude kille cel. Kun jij echt niet begrijpen wat ik voel? Nu zit je bij de kerstboom met een ander. Mijn kinderen die zingen stille nacht. Ja, stil zal het voor mij zeer zeker wezen. Met niets wat mijn verdriet verzacht. Mijn medemensen kregen een pakketje. Met de kerstwens, vader, komt toch gauw weer thuis. Ik kreeg het mijne niet, dat doet me wel verdriet. Niet welkom zijn in je eigen huis. Misschien mag ik mijn kinderen nog wat geven. Wat geven uit de diepte van mijn hart. Vergeten kan ik niet, daarom dit kerstfeestlied. Een lied zo vol met de dames, Leonie en René. Ging je neer, André? Kom eventjes naast me staan. Moeilijke vraag nu aan Corrie en André. Ja, ze is er nog, ze gaat niet weg. André, ik begin met jou. Wie vond jij op 1 na de beste pseudo André Hazes in Eenzame Kerst? Op 1 na de beste. Nou, ik vond mij het slechtste. Op 1 na het beste vond ik... die meneer. En de beste was echt hij. Goed. Vader Theo op 1 na de beste. En Ruud deed het mooiste. Eenzame kerst, sfeervol enzovoort. Hè? Goed, dat is jouw beslissing. Heel goed. Corrie, ook aan jou die moeilijke vraag. Wie was op 1 na de beste Corrie Konings in... ik heb zo'n heel apart gevoel van binnen. Oh, je hebt het goed gezegd nu, ja. Heel. Ja. Nou, het was in ieder geval... ik vond het alle twee erg goed. Maar ik moet kiezen dat ze zeiden bijna eerste... het goed was. René op eerst 1 na de beste. En Leonie de beste Corrie Konings. In. Ik heb zo'n heel apart gevoel van binnen. Goed. We hebben een bloemetje voor jullie. Corrie en André. Kijk eens, hier is Bella. Mooie rood-witte kerstbloemen. Alsjeblieft, Cor. Dankjewel. En voor André. Bel, neem jij eens even mee. Corrie Konings.